Hallo, ik ben Maxime en vandaag maak ik voor jullie een gebakken coquille met een ravioli van champignons, een olie van rode biet en een puree van aardbeer en spek. Maxime is 13 jaar en doet mee aan de Week van de Smaak in Hasselt. Het thema dit jaar is de smaak van thuis. Samen met heel wat Hasselaren stelt ze haar keuken open om je te laten meeproeven van haar kooktalent tijdens de huiskamerrestaurants. Nu gaan we de rode ui snijden. Het gerechtje op zich lijkt heel moeilijk, maar is eigenlijk heel simpel. Maar ik ga het maken omdat het is met champignonnen en dat is heel veel nu, het seizoen. En het is ook een echt wintergerechtje met spek en zo. De Hasselaren worden opgeroepen om tijdens de Week van de Smaak hun huiskamer open te stellen voor andere Hasselaren. En ze maken er dus dan een restaurant van. We hebben gekozen voor de huiskamerrestaurants omdat het interessant is om Hasselaren in contact te brengen met andere Hasselaren op een leuke, onbedwongen manier. Ja, ik kook heel graag, want dat is iets waar je eigenlijk vrij in kunt zijn. Dus ook creatief bezig zijn en ik ben heel graag creatief bezig. Het smaakt wel heel goed. Ik heb al veel ervaring met koken, want ik ben er zo wat in opgegroeid. Ik heb ook al meegedaan aan Junior Masterchef. En dat was, daar leerde je wel wat het een en het ander bij, dus het was wel de moeite waard. Je gaat boter op de aardbeer doen, het aardbeer terug op het vuur zetten, dan wat pletten en de zure room en het spek erbij doen en wat peper en zout natuurlijk. Ik vind het heel leuk dat Hasselt bezig is met dat mensen ook die niet een restaurant hebben, maar heel graag koken, dat die mensen daar ook voor kunnen uitkomen bij meerdere mensen als gewoon een vriendenkring. Ik ga zelfs mijn puree in het midden leggen, een hoopje, met daar schuin tegen de wonton de raviolis, met daarop de gebakken coquille en dan aan de zijkant de rode bietenolie. Ja, ik ben er veel tevreden over en nu gaan we proeven. Behalve de huiskamerrestaurants organiseert de stad ook de grote thuisbak. De Hasselaren worden opgeroepen om op 17 november in de voormiddag thuis zoveel mogelijk te bakken en zo lekker mogelijk natuurlijk. Naderhand tussen 4 en 6 mogen ze dan met hun taart naar het smaaksalon toekomen. Andere mensen kunnen dan komen proeven en stemmen op het lekkerste gebak en voor de winnaar is er een leuke prijs. Je kan je kandidaat stellen bij de dienst Cultuur. Ook voor de huiskamerrestaurants is er nog plaats. Kook zelf of ga proeven bij een andere Hasselaar thuis. Het hele programma van de Week van de Smaak vind je op uitinhasselt.be. Heel lekker, Maxime.